Nu gaat de frees niet meer heen en weer. Godverdorie. Volgende probleem. Shit happens. Het ziet er niet uit dit, jongens. Wat een bende. Kanus. Goedemorgen en welkom bij weer een nieuwe vlog. We hebben een probleempje. De mixer is vastgelopen. Of was vastgelopen. We hebben hier op het bedrijf elektrische mixers. Worden aangestuurd door een kast en ze draaien eigenlijk op de zonnepanelen die op het dak liggen. Dus we verbruiken daarmee geen diesel en het is heel makkelijk aan te zetten. Deze mixers draaien automatisch elke dag 10 minuten. Een keertje linksom, een keertje rechtsom om de put goed door te mixen. En met name hier aan de achterkant is dat belangrijk en ik zal even laten zien waarom. Hier in de stal hebben we dus dichte vloeren. De mest wordt naar het afstortgat geschoven. En hier valt het naar beneden in de put. En er zitten meerdere afstorten hier aan het einde van de stal. En deze put die wordt dagelijks gemixt. Zodat de mest die erin valt, die in de put valt, direct mee wordt gemixt in de rest van de put. Zo ontstaat er geen ophoping hier. Nou, die mixer heeft dus een paar dagen niet gedraaid. En dan kun je zien dat hier de mest ophoopt. Het wil niet goed meer naar beneden. Dat komt natuurlijk ook omdat de put vol is. Dus het zakt sowieso niet makkelijk weg. En dan mixt het ook nog niet en dan kan het geen kant op. En dan krijg je dus een soort opstopping. Je ziet daar wat mest ervoor liggen. En je ziet daar een bult mest ervoor liggen. Niet netjes, absoluut niet de bedoeling. Die koeien moeten niet in de mest lopen. Dus daar gaan we even wat aan doen. Goed, ondertussen was ik hier ook met de mineralenmix bezig. We maken hier onze eigen mineralenmix. In de zakken zitten dus de mineralen, zoals je hier ziet. Droogstands jonkvee, melkvee. En hier achterin ligt raapschoot en palmpitschilfers. Ik heb hier al wat neergegooid, dat is de oep. En we zullen ook even de mineralen neergooien. Dit doen we dus al geheel in de mengwagen. De mengwagen vreest het op. Dus we hebben voor ongeveer een dikke week weer een mineralenmengsel. En dan kunnen we elke dag hier een bepaalde hoeveelheid van pakken. En dan hoeven we niet iedere dag al de bulten bij langs met die mengwagen. En hoe meer producten je apart moet opvrezen, hoe vaker je minder nauwkeurig de producten kunt laden in de mengwagen. Een koe is een autist, om het zo maar te noemen. En die wil eigenlijk elke dag hetzelfde rantsoen. Je hebt dat natuurlijk helemaal uitgerekend, gebalanceerd rantsoen voor de koe om zo goed mogelijk en gezond mogelijk te produceren. En dan wil je geen schommelingen hebben. Dus de ene dag heel veel palmpitschilfers, de andere dag heel veel raap of net te weinig mineralen. Het moet gewoon strak zijn, het moet iedere dag gelijk zijn. Dus daarom maken we deze mengsels elke week. En zorgen ervoor dat er geen schommelingen zitten in het rantsoen. ...20 zakken mineralen. En dan zul je mee martelen met die zakken. Zo'n zak weegt al gauw 20 kilo. Waarom moet het nou op deze manier? Je krijgt er allemaal rommel van. Je moet straks weer papier van plastic scheiden. Heb je niet wat beters te doen? Nou, ik zal je vertellen. Er zijn genoeg voerfabrieken in Nederland die vast wel zo'n mengseltje willen maken voor ons. Het enige is dat je daar natuurlijk, omdat hun het klaarmaken, moet je er overheen betalen. En dan komt het gewoon via een vrachtwagen. En dan storten ze het vaak in zo'n silo. En dan zit er één pijp aan. Dan heb je gewoon een kant-en-klare mix. Kun je iedere dag met de mengwagen onderrijden. Goed, dat kost dus een x-bedrag over de producten die je gebruikt. En je kunt het veel moeilijker bijsturen. Je komt het vaak in bulk, vrachtwagen vol. Dat zijn heel wat tonnen, dus daar voer je een hele tijd van. En wil je dan toevallig iets bijsturen, omdat je merkt dat je kel wat verandert of omdat je mais verandert, dan kun je dat niet, zeg maar, direct toevoegen. Hier hebben we dus alle zakjes om de handen. We kunnen onze eigen mengsel maken. Die kunnen we voor 3 dagen maken, maar ook voor 10 dagen. We zijn heel flexibel om het rantsoen aan te passen. Nou is de vraag 2 natuurlijk, moet je het rantsoen zo vaak aanpassen? Nee, dat is natuurlijk niet de bedoeling. We hadden het net over constant voeren.
Dus eigenlijk maken we elke week hetzelfde mengsel. En dan komen we eigenlijk weer terug bij de vraag van ja, wat is goedkoper en wat is fijner. Ik loop hier met die zakken van 20 kilo te sjouwen. Dat kan de fabriek ook wel voor ons doen. Dus ja, dat is net een beetje van ja, in hoeverre vind je als boer zijnde dat je eigen uren mogen kosten. En hoe ga je dan berekenen wat het kostenplaatje wordt. Maar ja, wij doen het op deze manier en daar heb ik mee te doen. Goed, we leven dus in Nederland en daar scheiden we afval. Niks mis mee natuurlijk, maar het moet wel even gebeuren. Ik heb de periode stage gelopen in Canada. En daar ging het meeste gewoon in de brand. Lekker makkelijk. Maar ja, in Nederland kunnen zulke dingen niet. Dus laten we dat ook maar niet doen dan. Ik heb de mineralen klaar liggen en ik ga nu opvrezen met de mengwagen. Gas op die lolly. Ja, en nu was ik aan het opvrezen. Nu gaat de frees niet meer heen en weer. Godverdorie. Dit is de wokkel die naar binnen werkt. Normaal snijden we de kuil af met het mes en dan werkt de wokkel naar binnen. We gaan niet meer rond. We gaan niet meer rond. Shit. Wat kan dat nou? Zat er dan touw in of zo? Nee, geen idee. Het is gewoon zacht spul wat ik aan het opvrezen was. En ineens zegt hij bam. Ja, hij maakte geen geluid. Ik hoorde geen knal of zo, maar hij gaat niet meer rond. Even kijken of er wat tussen zit. Lambrink is dus hier met een prachtige transporttank. Ze halen even een paar tankjes hier uit de melkveestal en dumpen het in de jongveestal. Daar hebben we nog wat ruimte over. Het is een beetje uitstel van de executie. De ruimte raakt op. Nou ja, we kunnen nog niet het land op en andere boeren zitten ook nog niet te wachten op onze mest. Want als het weer beter wordt, dan zullen de akkerbouwers ook gaan mesten en kunnen we daar de mest naartoe brengen. Als het beter weer wordt, kunnen we natuurlijk ook ons eigen grasland bemesten. Zoals je ziet, er staan nog dikke plassen, dus dat wordt hem niet. Gaan wij de stal weer een beetje netjes maken. Goed, ik loop nog even een andere mixergaten bij langs om ervoor zorgen dat het weer netjes wordt in de stal. Loonbedrijf Lambrink is nog steeds aan het overpompen en ondertussen gaat Guus in de loods daar met de mengwagen bezig. Die was vastgelopen. Straks maar even kijken bij Guus of hij het heeft weten op te lossen. Nou, als je ziet, hier is de vloer alweer mooi schoon. De afstort is weer vrij van mest. Alles gaat weer netjes de put in. Deze is nog aan het mixen. Die gaten zijn al vrij. Aan deze kant was de schade iets groter. Dikke bulten voor de schuif. En dan stopte daarmee met schuiven. Nu heb ik met de shovel al wat bulten mest weggehaald. En toen dacht ik, zet de schuif weer aan. En die moest wat dikkere bult weghalen. Het is echt een bende. Waarschijnlijk was de bult net wat te groot en is de ketting eraf gelopen. Volgende probleem. Shit happens. Het ziet er niet uit dit, jongens. Wat een bende. Come on. Ja. Leven jullie nog? Oh, helemaal vies. Kanus. Zo, de ketting is er 2 keer afgevlogen. Moet ik hem nog een keer opzetten.
Het trok iets, ik had hem nog niet ver genoeg op spanning, dus hij vloog er nog een keer af. Maar goed, alle schuiven lopen weer, alles is weer netjes schoon. Dan gaan we even bij de mengwagen kijken, want die was natuurlijk ook kapot. Maar de schade valt mee. De hoge drukspuit erop gezeten. Hier tussen de buitenkant en de bokkel in, zeg maar, zit wat ruimte. En hier zit een uitgang, dat als er rommel in komt dat het naar buiten kan. En die moet je goed open houden. Maar goed, we blazen de mengwagen 1 per week helemaal uit met de luchtslang. Want die zuigt veel stof en rommel aan. En dan hoor je ook de bokkel even mee te nemen, maar je kent het wel. Je gaat er even snel bij langs. De mengwagen is super handig, je springt er altijd zo op. En je springt er ook altijd zo even af. Dat is wel het risico dat je er niet altijd even veel aandacht voor hebt. Hij vroeg om onderhoud, dat vertelde de mengwagen ons. Of dat vertelt hij niet, dat laat hij gewoon merken door het niet meer te doen. Geen grote schade gelukkig, het is gewoon even schoonmaken en hij loopt weer. Dus in vervolg wat beter ons best doen met het schoonmaken van de voorkant van de mengwagen. Zo, ik zet de mixer weer op automatisch. Duwen. Auto. Het is goed, dus gaan de groene lampjes aan. Kijk, dat betekent dat ze morgen weer automatisch gaan mixen. De mengwagen doet het weer. Het probleem met de mestmixer en de mestschuif is verholpen. Dus wij kunnen het klusje nog even afmaken vandaag. Palmpitschilvers. Raapsgroot. Het volgende product wat erin gemengd moet worden is siroop. Zit hier in de vaten. Deze is leeg. Kijken wat hierin zit. Deze is vol. Ze raakt is rond. De premier van Spanje heeft eentje. Deze van het is verder. En dat was ja, vorig jaar samen in Spanje. Nou, je nog net op het WK. Toch is laat om 9 uur en vanaf wordt er een stil gehouden voor de ochtend van de vakantie. En 20 keer van Nieuwbouw. Dit is dus de mineralenmix met alle ingrediënten. De spul is melasse, lekker zoet en het ruikt lekker. Wordt er doorheen gedaan zodat het een beetje aan elkaar plakt. En het zijn, voor de koe is het een lekkere geur, een lekkere smaak. En als voeding dient het voor snelle suikers. Eigenlijk slagroom op de taart zou je het kunnen noemen. Nou, zoals je ziet, de mengwagen is leeggedraaid. We maken nu weer een bakje voer voor het melkvee, waarvoor het mengsel ook voor bedoeld is. Er blijft altijd wat achterhangen in die mengwagen en nadat weer een rantsoen doorheen is gemengd, is de mengwagen ook weer schoon en vrij van de mineralen. Want het is natuurlijk niet de bedoeling dat dit mengsel naar de droge koeien gaat of het jonkvee. Dat hoort bij het melkvee. We een bakje voer maken en dan zijn we weer bijna klaar voor vandaag. Het viel vandaag gelukkig mee. We dachten dat van alles kapot ging. Dus je hebt de schuif kapot zien gaan, de mixer deed het even niet. Gelukkig kan Lambrink nog wat mest verzetten. En uiteindelijk viel de schade op de mengwagen ook wel mee. Het kan soms veel erger. De meeste boeren zullen het wel kennen van die dagen dat even alles tegen zit. Vandaag viel het mee en daar ben ik blij mee. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie de volgende keer. Adjo!